Happy sterke Jerke en wens u behouden vaak. Jong wien ze nog. Chris en Guus Zwijgman doet ze met de sterke Jerke treien in 1979 de Atlantische Oceaan oerstutsen. Het wie een wiere hype. Er waard zelfs een single opname. Sterke Jerke, en dat heb je knap gedaan. Sterke Jerke. En nou wilden ze weg, mooi exemplaar fjouwer. Ze kwamen op het idee door een filmregisseur die een film hoe de sterke Jerke maatje wil. Toen begon het bij ons te kriebelen, want daar zijn we dus de plannen van de bouwtekenen hebben we er weer bij gehaald. En we zijn nu met een werf in onderhandelingen om hem te maken. En ja, dan begint het te kriebelen. En dan denk je, ja, goddomme, wordt het niet eens tijd dat we nog eens een keer zo'n geks uit halen, hè? Hoe ouder, hoe gekker. Doet iets woen de fjouwer jonge mooie de aandacht vestigje op de olieversmorging van de oceaan. Deze keer is het plastic. De zogenaamde plastic eiland binnen een groot probleem. De reis had ik nog een wetenschappelijk doel. Terwijl we daar plannen over maakten, zijn we benaderd door de wetenschap van Guus, jullie zijn eigenlijk precies de aangewezen ploeg om die plastic soep op de oceaan te onderzoeken. Jullie zijn mooi laag op het water en dat gebruiken we dan als basis van hoe we dit moeten bestrijden. Het is wel de bedoeling dat er 4 man op het vlot stappen. 3 bemanningsleden binnen al bekend. De 4e willen ze via een soort van idols vinden. Het wordt dus grut ompakt. Het yield moet er ik nog komen. 1 miljoen euro. Maar daarover maakt ze de man haar geen zorgen. Lukt het financieel niet, nou, dan moeten we een tandje lager zetten en dan gaan we andere plekken opzoeken. Dat is geen probleem. Het eerste reisdoel is Londen tijdens de Olympische Spelen. De vorige keer eindigde het net zo mooi op een rotsen bij Curaçao. Maar dat ben ze nou net weer van doel. We beloven het wel, maar het zal wel weer van de weersomstandigheden afhangen. Maar de bedoeling is wel om netjes af te meren, dat klopt.